Ja, we hebben brand in de machinekamer. Ik moet echt... Jeetje. Oh, niet normaal, joh. Hé. Ja, we hebben rook in de machinekamer en brand. Ja, en wat brandt er? De turbo staat in de brand. Meneer, kunt u vertellen waar de ruimte is, wat in de brand staat? Beneden, de trap af, rechtsaf. Ja, u schuilt op naar middelscheepvaartongeval, begrijp ik het goed? Correct, het even juist over. Graag op voorhand ook ambulance te plaatsen erboven. De opdracht is nu slachtoffers van boord. Hoppa. Goedemorgen, we gaan vertrekken. We gaan vertrekken in deze mooie jachthaven in Urk. En we gaan de oversteek maken naar Lelystad. Lelystad, heb je ook een jachthaven? Ik weet niet of we daar naartoe gaan. Maar we gaan daar, als het goed is, voor anker. Kijken of we een leuke ankerplek kunnen vinden. Maar hier gaan wij vertrekken. Het was leuk. Lekker gegeten. Leuke haven. Aardige havenmeesters. En we gaan zo die kant op. Nou, we zijn dat was de dobbersloep die voorbij kwam. Nou, wij gaan naar Lelystad. Laan Urk even achter ons. Op Urk is gewoon echt ontzettend leuk. Ik heb genoeg volgers gezien en bezoek gehad. Echt leuk. Nou, er komt meneer met zijn dobbersloep voorbij. Even een stukje laten zien. Er zijn ook wat dronen. Ik denk wat opnames maken voor promotie. En wij zijn op het IJsselmeer. Lekker hoor. En het is mooi weer. Het is echt lekker weer. Op naar Lelystad. Nou, we zijn hier de geul uit. Dan gaan we hier de geul in. En dan pakken we de groene tonnen. En dan naar Lelystad. Voor de kop zie ik een groene ton. Dat is deze. En dan gaan we richting de centrale. Nou, inmiddels zitten we in de vaargeul. Als we deze volgen, komen we uit bij Lelystad. Nou, we zitten hier vlak voor de jachthaven. En we hebben brand beneden. Ik zie allemaal rook in de machinekamer. We gaan even stoppen, hè. We hebben brand beneden. Even anker eronder, want ik vertrouw het niet zo. Het is helemaal, de camera, ook hier zie je allemaal rook. We gaan even hier ankertje eronder gooien. Ja, we hebben brand in de machinekamer. Ik moet echt dat anker eronder en zo snel mogelijk beneden gaan kijken. Overal komt er rook uit. Echt brand.
niet normaal, joh, hé. Zo, toch maar even de brandweer gaan bellen. Nou, hier kom ik zelf niet uit. Oh, hier ook. Kijk dan. Nou, toch maar even de brandweer erbij halen. Dit is niet normaal. Echt niet normaal. Het is echt paniek hier zo. Jongen. Echt niet normaal. Moet echt die brandweer gaan bellen, hè? Ja, ik heb net al contact gehad. En kijk eens. Allemaal rook boven, hè? Ja, niet normaal, hè? Goed voor je oor ook. Ik heb ze gebeld en ze zijn onderweg. Anders dan doe ik gewoon dat reddingsvlot gooi ik overboord, hè? Reddingvlot overboord? Ja. Nou, ik heb wel. En gooi ik het gewoon overboord. Ja, boeiend. Zo, moet je die machinekamer zien. Helemaal niks meer. Nee, het is echt... Echt, zijn ze onderweg dan? Moet kijken. Ja, ze zijn onderweg. Oké. Nou ja, hopen dat het wat... Nou ja, zolang we niet meer naar beneden gaan, want het hier is nog te doen, maar je ziet dat er ook al naar boven komt. Ja, anders springen we gewoon overboord, hè? Ik pak het vlot. Ja. Dat legt los, hè? Nog Ja, van dat leg los. Ja, ik wou net zeggen. Oké. Ja, de rook blijft binnen. Ik ben zo even aan het kijken, maar ik ga weer naar buiten, hè? Het is helemaal rook. En ik heb geen... Nou, we krijgen hulp. Daar komen ze. Meneer, bent u de eigenaar? Ja, ik ben de kapitein. Ja, kunt u mij vertellen wat er aan de hand is? Ja, we hebben rook in de machinekamer en brand. Ja, en wat brandt er? De turbo staat in de brand. Wat staat er in de De brand? turbo. Turbo. Hebben we gewoon een rustpoging gedaan? Ja, maar dat werkt niet. Wat zegt u? Hallo? Ja. Kun je misschien het lijntje aanpakken? Ja. Kijk. Ja, dat ziet hij bij. Ja. Meneer, u bent met z'n tweeën? Ja, we zijn met z'n tweeën. Heeft u rook Hij zit... ingehouden? Ja. Ja. Heel veel rook. Meneer, kunt u vertellen waar de ruimte is, wat in de brand staat? Beneden, de trap af, rechtsaf. Ja. En dan de deur door Ja. en daar is het. Oké. 1 en 2. Ja. We gaan even een snelle verkenning doen. Ademlucht op. Even neem een klein rustmiddel mee. Hier de trap op naar beneden, rechtsaf. Naar de motorruimte. Ik wil in ieder geval weten wat er brandt en of we dat met kleine rustmiddel kunnen. Rook. Kijk dan. Hier. Zo. Zat gewoon in de fik beneden, hè? Ja. Kijken. Helemaal. Hij daarom, ze moeten wel tempo maken. Ik voel al dat het warm wordt, hè? Oh, ja, je voeten. Ja. Ja. Dus, het is echt bizar, die brand. Nou, zo zijn er. Die rook is niet normaal. Het alarm gaat af. Ja, overal komt er ook uit. Niet normaal. Kijk. Oh. Werkoverleg. Ja, ze moeten even een plannetje maken.
sluiten. Deur sluiten. Ik kan hem niet afblussen met handen. Deur sluiten. Oké. Dit gaan we met oude bundels doen. Ja. Nou ja, mensen. De opdracht is nu slachtoffers van boord, andere persoon van onze bemanning terughalen deze kant op. En dan gaan we een inzet doen met slangen. Dat zo? Maar dan neem ik jullie mee terug naar de kant. Nee, we blijven gewoon hier. Oké. Deze mensen die meegaan zijn volledig beloopbaar en hoeven niet met de ambulance wat dan ook. Jawel, de ambulance is onderweg, dus ook in de relatie. De slangen naar binnen? Ja, nou, kijk uit voor mijn hout. Nou, succes hè. Jeetje jongens. 06, Nederlands Coast Guard, ops normal, still training with Gator and Urk. Even samen met de bootbemanning even de pomp aansluiten en dan later top aan het filteren. Ja, je hebt hier moeten doen. Nou, we gaan die motor starten. Oh ja, tuurlijk. Hoppa. Wacht toch even twee naast elkaar. Als jij laag gaat, dan pak ik hem op. Ja, hij gaat laag. Ja. 3, 2, 1, open. Ja, blussing heeft effect. Zo dan. Dan mag je het kinderkastje ook even uitdoen. Adrie hier thuis, brand is uit. Normaal. Ik ben Ik wil de taak van de kapitein. Ja. Ja, het was echt heel gaaf. Ja, leuk hè? Ja. Ja, voor ons ook hoor. Zo. Echt. Dit is wel echt realistisch oefenen. Dat is mooi. wel leuk. Ja. Ja? Ja, goed. Ja, je merkt ook gewoon dat je nu dat is gewoon zo'n beperkte bewegingsvrijheid. Ja. Maar dat je ook meteen de warmte echt van alle kanten komt het op je af. Ja. Dus dat is wel erg leuk. Ja. Nou, goed gelopen Ja. ook. En dan allemaal op naar de Er is geen noemenswaardige beschadigingen, hè? Er zit Nee, geen nee. deuk aan. Nee, nee. Er is geen water in de machinekamer gekomen. Nee, helemaal leuk. Helemaal leuk. Nee, het is echt Stond heel op de gaaf. wensenlijst dan? Nee, Nee, joh, zeker niet. gelukkig. Nee. Hey Adrie, jij kijkt elke vlog. Ja. Dan kun jij even afsluiten. Ja, Nou, dat is in ieder geval duimpjes omhoog, hè? Ja. Word lid. Dat is ook heel simpel, dat gaat daar onderin, hè? Ja. En kijk in ieder geval de volgende keer ook weer, hè? Dan is het natuurlijk niet zo leuk als met zo'n brandweerploeg, maar wie weet wordt het dan weer net zo spannend met andere onderwerpen. Helemaal leuk. Ja. Hey mannen, dankjewel. naar die mannen. Kijk, ze staan nog op de achterdek, ze staan verdekt opgesteld. Oh, er staan er hier nog een paar. Ja, kijk hier, kijk hier. Een heel boot vol. Hebben we allemaal.
Mannen, dankjewel allemaal. Geen probleem. En je ziet jezelf terug in de vlog. Ja, leuk. En wij kunnen weer varen. Ja. Turbo's. En super bedankt. Snel, en heel snel gelopen allemaal. Ja, toch? Hè? Ja, echt. Nou, vond je dit leuk? Duimpje, abonneren. Hey, heb Adrie net voor me gedaan. tot de Dat was volgende. uitbesteed werk. De brandweer hebt gedaan. Moet subscriben. Doe mama, doei! Doei. Want dat is hier goed voor mijn OnlyFans. We zijn net Thijs vergeten. Ja, maar Thijs die was al stofzuiger dweilen in de machinekamer. Hij zit dopje nog in. Ja, doei. Hey, doei! Ja, ik vond het heel leuk. Maar ik heb wel besloten dat als er echt brand is, dan leg ik gewoon met een oranje vlotje. Ja, Ik heb een beetje gemist. hey, doei! Hier is een waailampie. Ja, ja. En de toetert. Nou, dat was heel wat, hè. Maar allemaal niet echt. En we zullen laten zien wat wij allemaal bekokstoofd hebben. We hebben in Den Helder afgesproken dat we een oefening zouden doen. En dat moet natuurlijk wel allemaal echt lijken. Dus vandaar. En nu kan je zien ja, wat we allemaal gedaan hebben. Om dit te bewerkstelligen. Ja, dan hebben we Adrie. Goedemiddag. Goedemiddag. Welkom in Lelystad. Mooi Lelystad, ja. Ja, Mooi plekje zo, toch? ja. Hebben die rookmachine in je zak? Nee, mijn collega is onderweg. Oh, Dus die komt zo met een hele bus vol met spullen. joh. Nou, ik ben benieuwd. Ja, Welkom aan boord. Koffie? ja. Altijd lekker koffie, hè? Altijd lekker, ja. Daar zijn we dan. Ja, zeker. En je had mij een heel scenario gestuurd. Ja, kon je er een beetje uitkomen? Ja hoor. Alleen, ik moet straks roepen op kanaal 1. Nee, dat regelen wij allemaal. Oh, Ja, dus ja, als je zo... mijn collega die blijft ook aan boord. Ja. Die heeft contact met ons. Die Ja. speelt de meldkamer. ja. Dus dat deel regelen wij. Op het moment dat wij gaan starten, Ja. hebben wij contact met de centrale IJsselmeerpost Ja. en met de kustwacht. Ja. Om te vertellen dat ja, de boot met rook en brand, dat Oké. het niet echt is. Ja. Dus, Alleen ik heb even een vraagje over die rookmachine. ja, Geeft die heel veel rook? wat jij wil. Oké. Als je zegt van hij moet een klein beetje geven. Nee. Het is... We kunnen... Hoi, hoi. Hallo. Nou, dan hebben we die aan ook. Ja. Ja, Nou, we kunnen hem hier helemaal stijf zetten van de rook. Ja? Ja. Leuk. Ja. Alsof de hele boot helemaal in de fik staat. Dat is leuk. Ja. Ja. En als ik dan de ramen open doe beneden, komt het er ook Dan is allemaal uit? Ja, dan gaat het er allemaal uit, ja. nou, mooi. En we hebben de tankhouderspuit die komt, daar zit een hele grote ventilator op. Ja. Die kunnen we hier bijvoorbeeld bij de deur zetten. Ja. En dan kunnen we een overdruk creëren, zodat alle rook er weer uitgepest wordt. Oké. Dus dan heb je binnen een paar minuten heb je weer zicht. Oh. Ja, dat is heel fijn. Ja. Nou, eerst maar een peukje. Maar die rook ruikt nergens naar, hè? Nee, dit is op waterbasis. Oh, dus je kan gewoon inademen. Ja. Het is ook niet zo dat die aan de ramen moet zemen of... Nee, in principe niet, nee. Ja, dat ziet er wel weer toch? Niet zo spannend. Ja. Nee, we hebben er helemaal zin in. Ja. Ja. Eerst Ja, koffie. Ja. Altijd lekker. Koffie. Ja. Koffie. Koffie. Heel goed vertellen. Nou, hadden we hier... Nou, het scenario zit als volgt. Dat jullie varen zo uit met mijn collega. En dan zetten we de machinekamer in de brand. Of tenminste, daar komt rook. We simuleren alles. ja. Zou zonde wezen als we deze boot er ook nog afbranden natuurlijk. Iets met verzekering ook. Maar nou, dan ligt hij buiten de haven. Dan komt er een tankhouderspuit met 6 mannetjes aan boord. En een daarvan is de bevelvoerder. Die ziet vanaf de kant een flink schip natuurlijk. En dan moet hij een keuze gaan maken op basis van de melding die hij heeft gehad.
we hebben brand, we hebben 2 personen aan boord. Ga ik voor de redding of ga ik voor de brand? Of voor allebei. Maar ja, dat wordt natuurlijk heel moeilijk met een beperking van 1 boot en een beperkte bemanning, zeg maar. Er zitten een aantal schakelmomenten voor die bevelvoerder in, omdat hij ook maar een beperking heeft met 1 brandweerboot. De volgende brandweerboot moet uit Almere komen. Nou, dat duurt dik een half uur, 3 kwartier voordat hij hier is. Dat is toch best snel. Ja, snelvarende boten. Maar hij moet toch de sluis door? Gaat hij er overheen? Ja, hij moet hier wel door de sluis, maar tijdens de aanvaren kun je contact opnemen met de sluis. Ja. En dan krijgen wij hier vrij doorgang. Dus dan ben je ook zo geschud, zeg maar. Ja. In sommige gevallen trekken ze de sluis zelfs omhoog en dan ga je echt buiten de sluis om, dus bij de deuren zelf. Oké. Maar goed, we hebben hier natuurlijk ook de KNRM. Die zal natuurlijk normaal gesproken als eerste gaan. En die doet in dit verhaal natuurlijk niet mee. Dus die geven door aan de bevelvoerder dat de KNRM al ingezet is voor zoekslag ter hoogte van Urk. Ja. Dus dan moet hij alles met 1 brandweerboot gaan doen. Nou, met de beperking dat je maar 6 man aan boord mag hebben. En een beperkte hoeveelheid spullen wat je mee mag nemen. Dus er zitten heel veel schakelmomenten in. Oké. Ja. Dus het is best leuk om dat te doen dan. Ja, zeker. En wat komt er nou naar de Enjoy Life toe? Een boot? Ja. Nou, ik vind het wel... met de boot. Op de kade zie je dadelijk een aantal brandweervoertuigen staan. Een tankhoudersboot in ieder geval die de klus gaat klaren. Dan hier iets verderop heb je de hellingbaan, daar gaat onze brandweerboot te water. Nou, daar moeten ook die keuzes gemaakt worden van nemen we slangen mee, nemen we mensen mee en dat soort dingen. Ja, ik stap gewoon in die brandweerboot. Zeker. Dan ben ik weg gered. Ja. Ik verlaat gelijk dat schinkende schip. En Moet nog een zwemvest aan, ik ben al weg. op naar de outlet zeker. De wie? De outlet, de Lelystad outlet. Ja, dat zegt me. Maar dan moet ik mijn zwemvest even organiseren. Ja. Ja, Dus die moet ik dat even maakt het plaatje wel mooi. Ja. Nou, dan moeten we die even omdoen, hè? Ja. En vooral paniek schoppen, hè. Maar de boot fikt af. Doe er wat aan. Help! Nou, helemaal goed. Ja. Ik ben benieuwd. Nou, ze zijn even de spullen halen. Ja. En we hebben... Wat zei je nou? Brand. Help. Brand. Doe je vestje aan? Ja, zwemvest. Zwemvest aan. En we gaan straks meer op. Ja, we gaan zo los. Ja. En dan gaan we anker eronder Ik gooien. zie al wat heren komen met heel veel bagage. Goedemiddag. Zijn we weer. Zo. Oh, je hebt ook, Boodschappen gedaan. je hebt ook kerstverlichting bij je. Ja. Nou, er komt een hele grote tas naar beneden. Ja, je moet het wel even meegeven, want we zijn natuurlijk niet allemaal schepen geweest. Maar er gaan er wel een paar op een giegel, denk ik. Dat is toch lachen? Over dat drempeltje. Ja. Ja. Nou, maar Ja, mooi toch? ja, dit is een unieke kans zo. Want anders dan staan we weer een keer in wezen in een betonnen schip dat is bevestigd heeft niet overheen. Gewoon van dat looplicht, zeg maar. Hè? Van dat looplicht Ja? en dat in combinatie met rook, dan lijkt het ook nog wat. Oké. Maar die spotjes die geven het meest even. Ja? Dan, Even kijken, die moeten we eigenlijk een beetje tegen de rook inzetten natuurlijk. Hè. Even kijken. ja, want of dat gaat dadelijk daar vandaan komen. Maar daar is niks waarvan je zegt dat vliegt spontaan in de fik Nee. of zo. Nee, oké, hier wordt gewoon- Maar ik denk gewoon een motor die... Ja, we moeten even kijken wat tijdens het varen natuurlijk wel warm wordt. Dat we daar nog even geen plastic op leggen. Nou, maar dit wordt op zich niet zo warm dat je je handen eraan brandt of zo. Nee, dat is goed. Maar niet dat we straks zeggen van we hebben echt een... We hebben echt verbrande Dit is de mensen. uitlaat, toch? Hè? Dit is toch de uitlaat? Ja. Ja, die blijft koud. Ja, daarom. Ja. Maar dat is dan ook wel iets logisch dat dat Ja. gaat branden in combinatie met de rubber. Nou, als dat toch koud blijft, dan wikkelen we die eromheen. Helemaal goed. En deze deuren blijven openstaan. Dus als je hem daar neerzet, Ja. dan komt die rook, die komt zeg maar... Zo, En voor de zekerheid, ik heb voor de zekerheid mijn Fire Pro afgekoppeld, hè? helemaal goed. Ja, heel goed. We hebben net heel even goed. uitgezocht, het is geen halon.
Maar voor de oefening zeggen het, we halen. halom. Ja. Ja. Kijken of daar ook... Hele oude boot. Ja. Ja, bedankt hè. Nee. Nee, dat kan ook op een moderne boot zitten. Als Ja? het ooit aan boord is gekomen Ja, en precies, ja. nooit is Ja. gebruikt. Ik zie ze nog steeds hoor. Maar Ja. laat ik zeggen, ja, het mag er nieuw niet meer op. Maar Nee, als je precies. het toch hebt, dan mag je het Ja, houden. moet ik nog keuren ja. Ja, Zal ik hem anders Ja. eerst hier neerzetten, dat als de Doe boot dat. op zijn plaats ligt, dat je hem dan... Ja, ja, mag daar. Ik heb wel een rubbermatje. Even wachten. Ja. Nou ja, als we 2 oefeningen willen draaien. Nee, het is wel gewoon... Maar we hebben wel manschappen zat voor de tweede oefening. Oh, nou, had is dat- jij Robje al gebriefd of niet erover? Ik zag wel dat hij had gezegd 7 uur aanwezig, 7:30 uitgesteld. Ja, maar als ik hier klaar ben, ga ik naar de kazerne toe. Ja. Mhm. En dan ga ik iedereen brieven. En ik heb er nog Ja, één als dat moet, maar op zich is het zo prima. Ja. Nou, ik denk op zich dat het zo is. Ja, ik heb het geluidseffect niet. Ja, precies. Dat is Oh. Ja, zoeken brand. Ja. Oké. Nou, die zetten we hier gewoon. Die moet dan alleen Ja. aangezet worden. Dan heb ik nog een praatapparaat. Ja. En even kijken wat we pakken, of een auto pakken, auto 305 of zo. Ja, goed. Ik ben nog niet eens begonnen in zweethalen. Ja. Het is lekker warm hier. Dus voor de oefening is het helemaal perfect. Ja, ja. Nou, het is dadelijk nog langer. Nou, val mee hoor. Zo warm worden ze niet. Auto 305. Nou, maar dadelijk heb je je pak aan. Ja. Ben je in beweging. Ja. Dus dan, ja, dit is wat reëler als Ja. dat je binnenkomt Uh-huh. en de ijspegels en je helmkamer. Oh, je hebt je koffie nog niet op? Niks, nee dankjewel. Nou, mijn tweede Oh, bakkie. dat is het tweede bakje al. Ja, ik word goed verzorgd. Nou, jij krijgt een kopje thee. Ja, En dan jij gaat naar de kazerne. Ja, En jij gaat meevaren, blijven aan boord. helemaal dat klopt. En jij gaat alles in de fik steken. Ik ga straks de brand Jij bent, aansteken. jij bent de pyromaan vanavond. Nou, ik heb kutsteen. Dat is gewoon een beetje uitstellen. Leuk. Maar Adrie, je bent er nou toch hè, maar wat kunnen mensen nou zelf aan de brandbeveiliging aan boord doen? ja, heel veel natuurlijk. Sowieso eerst al die poederblussers eraf. Want dan maak je meer mee kapot als dat je Zoals wij hebben, schuimblussers. schuimblussers. Ja, perfect. Maar dan moeten ze wel vorstvrij zijn hè? Ja, maar ook die heb je ook wel met een vorstbeveiliger. Ja. Dus die zijn er. En anders heb je nog natuurlijk CO2-blussers. Ja. Die doen ook een hoop wonderen. Ja. Werkt alleen niet met de open boten. Dat zijn die dingen die zo koud worden hè? Ja, klopt. Ja, ja, Met die grote blaasstralen, je handen niet bevriest. precies. Ja. Ja? Dus dat zijn sowieso alternatieven die beter zijn als een poederblusser. Oh, we krijgen nu al brand. Ja, proefalarm. Jij. Hebben ze ook, hè? Of alles werkt. Ja, dit kun je dus ook op je filmpje monteren. Van, Ja. nou wordt er gepiept omdat de Enjoy Live in de brand staat. Maar wij doen nog even geen haast, hè? We doen nog even koffietje en thee. Nee, maar net zoals wij hebben aerosol hè? Ja. Automatische aerosol. We kunnen ze ook met de hand activeren hè? Dat zit daar bij de kast. Ja, Maar ze gaan ook automatisch. ja, Door middel van een hittemelder en een rookmelder. ja, En we hebben een centraal rookalarm. ja. In elke ruimte hebben we dan zo'n ding hangen. Dus als er één afgaat, gaan ze allemaal af. Maar zou er nog meer zijn of is dat het wel? Ja, dat is in basis is dat natuurlijk Ja. helemaal goed. Ja. En hoe zit het met benzine aan boord en gasflessen? Nou, gassen is natuurlijk, zolang als het goed geïnstalleerd is, maar daar gaan mensen vaak aan lopen knutselen. Ja, ja. En slangenklemmetjes ertussen Ja. en koppelstukjes. Ja, daar heb je natuurlijk de meeste problemen mee. Nou, de gasleiding moet eigenlijk uit één stuk bestaan, hè? Ja, officieel wel. Ja. Ja. En anders, als je al een flexibel deel hebt, gebruik zoveel mogelijk koperen leiding. Ja. Maar controleer het ook als de boot bijvoorbeeld weer het water uitgaat Ja. voor de winterstalling. Laat even afpersen. Ja, nou, of in ieder geval visueel. Hè. Als er allemaal plekjes op de leiding zitten, Ja. dan zou ik het niet meer vertrouwen in ieder geval. Nee, En hetzelfde met de slang. Na een aantal jaar wordt het gewoon poreus. Zeker Ja. als dat dag en nacht buiten ligt. Ja. Met de temperatuurverschillen. En benzine voor die bijbootjes? Ja, dat is ook een ding natuurlijk. Ja. Ja. Wij zien toch ook vaak van Ja, dan boten staat varen met benzine- gasflessen achterop. benzine in de machinekamer. achterop. Ja, ook. Maar wij komen dat- toch dat- regelmatig boten Ja. tegen, er staat gewoon alles achterop.
Ja, maar ook als je kijkt bijvoorbeeld naar mijn boot, daar heb je een binnenboordmotor, dat zit in een afgesloten ruimte. Niet voor niks dat daar ook een ventilator in zit. Klopt. Voordat je start, eerst de ventilator aan. Ja. En niet 2 tellen van nou dat hebben we gehad. Nee. Maar ja, laat hem maar een poosje aanstaan, want die dampen die daar blijven hangen op het moment dat je hem start. Nou, je wil niet weten wat voor vonkvorming daar Ja, ja. is. Ja, nou ja, Ja. dat is dus wel ook een tip. Ja. Ja. Ja, nou niet zeggen ik moet stoppen met roken, want dat heeft er niks mee te maken. Wel nee. Dat is allemaal heel veilig. Nou, wij gaan los en we gaan ankeren. Wij gaan ankeren. En wie stapt er nu af? Ik stap af. Ik ga naar de brandweerkazerne. Ik kom jullie... Thijs nemen we mee. Ja. Ja. Thijs en zijn thee. Ja. Nou, Hartstikke gezellig. Ja. nemen we Helemaal mee. leuk. Zin in. Doei. Doei. Nou, Thijs zat even te praten met Diana. Ja, die heeft wel een goede tip. Oh, en dat Vind is? ik. In geval van. Oh, Als er wat is, ik vroeg eigenlijk, weet je dan altijd waar iemand is? Nou, een paar voorbeelden, maar toen had Thijs een hele goede tip. Dat ze je makkelijk kunnen vinden. Ja, er bestaat een app van 112, de 112 NL-app. En als je via die app 112 belt, dan kan de meldkamer direct zien waar je je bevindt. oh. Ik Oké. vind dat wel handig, want Thijs gaf voorbeelden. Als er dan wat gebeurt, waar ben je? Ja, op een provinciale weg. Ja. Ja, hoe dan? Ja. Dus als een voorbeeld, hè. En dan is het wel fijn als je de locatie weet, dat de hulpdiensten snel ter plaatse zijn. Ja, Dus ik ga hem ook op mijn telefoon zetten. ja. Ik vind dat wel ideaal. En wat ben je met die boot aan het doen? Ja, schommel een beetje, hè? Ja, kan je er niet? Ja. Er komen allemaal golven aan. Zie je dat hele golf? wordt- Het lijkt een waddenzee. Ja, dat wordt eigenlijk nog wat als wij met roken door de machinekamer lopen. Dan word je helemaal dronken. Ja. Nou ja, het is niet anders. Er komt een boot voorbij. Heb je toch aan? Heb je toch je zwemvest aan? Ja. Ja. Nou vraag ik mij wel af. Dit is meer in geval van nood, hè? Ja. Dus dan moet je dat zwemvest om. Ja. Want stel dat je dus geen kant op kan, moet je overboord springen. Ja. Dan ging het toch? Zal ik het doen? Nee. Het is nieuw uit de kist. Ja. Nou, je hebt hem ook om. Jij gaat de rookmachine aanzetten. We gaan eens even kijken of we een aankomst krijgen. Want daar komt de rook uit. Ja. Maar als je hem hier op de vloer zet, plaats je hier naar binnen. Ja, maar dat komt wel goed hoor. Dat vult helemaal goed wel. Ik is gealarmeerd. Ik wil dan ook graag de boot of vanuit Zeewolde of vanuit Almere ook deze kant op hebben over. Ja, dat is begrepen. U wilt een tweede brandweervaartuig te plaatsen. Gaan wij regelen over. Is het ook bekend hoe ver die uit de kust ligt? Over? Ja, we hebben de eigenaar of de kapitein gesproken. Die geeft aan dat hij een metertje of 30 uit de kant ligt over. Een metertje of 30 uit de kant, dat is begrepen. Hoeveel personen zijn er aan boord? En is er al eventueel ontruiming gestart over? Ja, er zijn 2 opvarenden aan boord. Ja, en ontruimen gaat niet, want ze liggen midden op het Markermeer over. Ja, ik zou denken als je geld hebt voor 27 meter boot, dat je dan ook wel eens goed hier. Maar we gaan er nu wel vanuit dat er nog 2 man op blijven zitten. Ik wil graag ook een tweede tierplek hebben ook. Ja, u schaalt op naar middelscheepvaartongeval, begrijp ik het goed? Dus ik krijg het eventjes juist over. Ja, er is, ik begreep van de kapitein dat er wel een tweede bootje aan boord is, maar dat ligt in de... Ik begreep van de kapitein dat er wel een tweede bootje aan boord is, maar dat ligt in de machinekamer en die staat onder de rookoven, dus dat kunnen ze niet bereiken. Ja, precies. Het tweede bootje aanwezig in de machinekamer, die staat onder de rook. Heeft u verder nog een beeld waar het eventueel zou kunnen zijn? En wat is de gebruiks van de boot? Is het logistiek of is het gewoon pleziervaart? Nee, het is een plezierjacht over. Ja, dat is begrepen. Graag op voorhand ook ambulance te plaatsen hebben over. Ja, u wilt ook ambulance te plaatsen, gaan we regelen over. Ja, die komt niet.
Maar ik zie dat jullie nog in goede gezondheid zijn. Ja, dat is niet echt hoor. Nou, de rook is weer opgetrokken aan boord. Alle alarmen zijn weer uit. We liggen veilig in de haven. En dit was wel een hele leuke dag. Een goed leermoment voor beide partijen. De brandweer die aan boord, ja, die moeten zich bewegen met de pakken en de flessen op de rug in kleine ruimtes die onbekend zijn. En wij uit de binnenvaart zijn dat wel gewend, want wij krijgen elke 5 jaar krijgen wij een brandweercursus. Dus we weten wel waar we het over hebben. We lopen ook in die pakken. En dat is toch best intensief, warm, moeilijk. Maar goed, we hebben er allemaal van geleerd. We kunnen allemaal erover na gaan praten. Wij hopen dat jullie door deze vlog ook wat wijzer zijn geworden. En misschien zeg je nou ja, die brandblusser die moet eraf. En dit moet ik hebben. Ik moet alarmen hebben. We hopen een bijdrage te kunnen leveren aan jullie veiligheid. En ja, we hebben er echt van genoten. Nou, vond je deze video leuk? En heb je er wat van geleerd? Schrijf het even in de comments. We zijn wel benieuwd naar de reacties hierop. En bedankt voor het kijken. En geef een duimpje, abonneer nog even op ons kanaal, want daar zijn wij heel blij mee. En tot de volgende. Doei! We can go by land.